De versoepelingen zorgen voor blijdschap bij een hoop ondernemers. En toch zijn er ook sectoren die opnieuw geen goed nieuws kregen. En verder in deze uitzending. De SP heeft het moeilijk in Zeeland. En heel Oostburg gaat op de schop. Goedenavond. En ineens was daar weer het geroezemoes en gerinkel van glazen en kopjes in de cafés en restaurants. En ook op scholen was het weer drukker. Het was goed te merken dat het kabinet gisteren een pakket van versoepelingen had afgekondigd. Personeel van het koffiepand in Middelburg stond te trappelen om het restaurant vandaag weer helemaal te openen. Na weken van alleen koffie to go werd het servies weer uit de kast gehaald. En de eerste klanten werden met een brede glimlach ontvangen. Ja, super fijn natuurlijk dat we de gasten weer kunnen ontvangen binnen. Ja, we zijn helemaal door het dolle. Het is heel anders dan met afhaal. Het is wat drukker, wat gezelliger. De sfeer, het is echt, ja, we zijn heel blij ermee. Rustig opstarten was er vandaag niet bij, want het was rond het middaguur meteen druk. En de komende tijd zal dat niet veranderen. Nou, er zijn nog hier en daar wat plekjes, maar de reserveringen die stromen binnen. En ja, het is gezellig druk. Zo enthousiast als ze zijn in de restaurants, zo'n bittere pil is het voor ondernemers van nachtclubs. Iets verderop moet Schuttershof bijvoorbeeld om 10 uur al sluiten. En dat vinden ze te vroeg. Daarom blijven ze nog maar helemaal dicht. Ik denk dat we gewoon lekker gaan wachten tot zeg maar het nachtgedeelte of de sluitingstijd wordt verruimd. En de 1,5 meter en dat het verplichte zitten wegvalt. Het nachtleven is 96 weken dicht. Ik laat het gewoon over me heen komen en druk maken heeft geen zin meer. Dat stadium zijn we al voorbij. Het is lastig, maar we houden het nog wel vol. Door de versoepeling van de quarantaineregels kunnen vanaf vandaag weer meer middelbare scholieren naar school. Zo mogen klassen met 3 of meer besmettingen gewoon weer les volgen. Een school functioneert natuurlijk het beste als iedereen ook naar school komt. Dus wij zijn super blij. Grote verandering van de versoepeling. Leerling en docent hoeven nu niet meer in quarantaine na contact met iemand die positief is. Wel moeten ze zelftesten uitvoeren. Maar dat blijft ingewikkeld. Ja, want we hebben natuurlijk nooit echt grip op de situatie. Hè? Je mag een collega of een leerling niet vragen of hij of zij test. Je mag al helemaal niet vragen wat de testuitslag was. Dus wij moeten in groot vertrouwen op elkaar moeten wij dit werk doen. Het pakket met de nieuwe coronamaatregelen geldt in principe voor 6 weken. Over 3 weken volgt er volgens het kabinet een nieuw weegmoment. Dan de SP, die heeft het in aanloop naar de gemeenteraadsverkiezingen van 16 maart niet makkelijk. De partij doet maar in 6 van de 13 Zeeuwse gemeenten mee. 4 jaar geleden, bij de vorige verkiezingen, deed de SP nog mee in 8 Zeeuwse gemeenten. De straat op in Zierikzee met de afdeling Schouwen-Duiveland van de Socialistische Partij. Daar ging het moeizaam de laatste jaren. We stonden een beetje onderbemand. En ja, nu langzaam maar een beetje komen de mensen er weer een beetje bij. En proberen we te bouwen naar een stabiele afdeling. Ook in Middelburg had de SP problemen. De partij had bijna niet meegedaan aan de verkiezingen in maart. Er zijn wat mensen uitgevallen door ziekte of door persoonlijke omstandigheden. Er zijn zelfs een paar mensen overleden. Nou, dat maakt dat je toch even een dip hebt als groep. En dat je dan op zoek gaat naar vrijwilligers. Nou, die konden wij niet meteen vinden. Maar op het moment dat we zeiden van we kunnen niet meedoen, toen kregen we toch wel wat mensen actief. Die zeiden oké, we willen daarvoor gaan staan. In 7 van de 13 Zeeuwse gemeenten heeft de SP op dit moment raadzetels. In 6 gemeenten dus niet. Of het huidige aantal van 10 SP-raadzetels in Zeeland wordt gehaald in maart, blijft spannend. Want het is moeilijk om aan voldoende goede mensen te komen. Wij zijn wel van mening dat je gewoon een stevige afdeling moet hebben. Dus niet met 3 mensen zeg maar, op een lijst kunt gaan staan en het daarmee draaien. Zoals andere politieke partijen gewoon soms doen. Hoe is het gelukt om toch aan mensen te komen? Ik kan heel goed praten. Ik kan heel goed mensen binnen charteren. Dat is een beetje, ik kom mensen tegen, ik praat met ze, je raakt op een gegeven moment, dit vind ik wel interessant. En ja, ik vind het leuk om dan iemand te proberen te activeren. Dan denk ik van joh, kan ik er nog wat uit krijgen? En dat werkt blijkbaar, want in Schouwen-Duiveland staan nu 6 kandidaten op de SP-lijst. In Middelburg zijn dat er 7. En bij mij in de studio is politiek verslaggever Marcel de Kranen. Marcel, de SP doet dus in Hulst en Goes dit jaar niet mee, omdat ze geen mensen kunnen vinden, zeggen ze dan. Maar hoe komt dat dan?
Nou, ten eerste leggen ze bij de SP de lat heel hoog. De SP wil een activistische partij zijn. Ze willen niet alleen maar raadsleden leveren, maar ze willen ook echt de straat op. Ze willen een club mensen hebben om actie te voeren. En dan heb je veel mensen nodig. Dan is er de doelgroep van de SP. Het zijn vaak mensen met sociaal-economische problemen. Vertrouwen ook de politiek niet helemaal. En om die mensen dan actief te krijgen voor je partij, dat is vaak moeilijk. Ja, toch zijn er ook gebieden in Zeeland waar ze echt helemaal geen rol spelen. Rijmerswaal bijvoorbeeld, Zak van Zuid-Beveland. En dat heeft te maken met het feit dat conservatief-christelijke partijen daar van oudsher de dienst uitmaken. Dan is het moeilijk voor de SP om daar een poot aan de grond te krijgen. In steden, Vlissingen, Middelburg, doen ze het vaak wel beter. Ja, Tolen is nou niet echt bepaald de stad natuurlijk. Hoe zit dat dan? Nou ja, in Tolen heb je wat ze binnen de SP het Kees Slager-effect noemen. Kees Slager, een bekende schrijver, bekende Zeeuw, bekende Nederlander, heeft ook in de Eerste Kamer gezeten voor de SP. Maar ik heb wel begrepen dat hij binnenkort gaat stoppen met zijn werk voor de SP. Maar goed, het bewijst wel dat je als SP ook op een eiland als Tolen een poot aan de grond kan krijgen. Marcel, dank je wel. Zeeland is de traagste provincie van Nederland als het gaat om de nieuwbouw van huizen. In 2021 werd de Zeeuwse woningvoorraad uitgebreid met 0,6% nieuwbouw. In Vlissingen zijn er in een jaar tijd 203 huizen gebouwd en dat is meteen dan ook het meeste van de hele provincie. Helemaal onderaan de lijst bungelt de gemeente Sluis met 0 nieuwbouwhuizen. Het aantal muskusratten in Zeeland neemt weer toe. Het waterschap vond er vorig jaar meer dan verwacht op Walcheren in Midden- en West-Zeeuws-Vlaanderen en de Zak van Zuid-Beveland. Er was in die gebieden eerder juist meer gedaan tegen de muskusrat. Muskusratten kunnen gevaarlijk zijn omdat ze bijvoorbeeld dijken kapot graven. Het waterschap bekijkt nu hoe ze de ratten weg kunnen krijgen. Bij de rechtbank in Breda is tegen een 56-jarige man uit Sint-Philipsland een gevangenisstraf van 6 jaar geëist voor cocaïnehandel. In 2016 viel de politie een papierbedrijf in Sint-Philipsland binnen en vond daar bijna 400 kilo cocaïne, veel contant geld en ook dure auto's. Ook tegen de vader, de moeder en zus van de man zijn celstraffen geëist. Zij worden verdacht van het witwassen van geld. De familie zegt niets met drugs te maken te hebben en alleen papier te hebben geïmporteerd uit Zuid-Amerika. De amateursportwereld krabbelt weer op na de door het kabinet aangekondigde versoepelingen. De meeste competities worden dit weekend alweer hervat. Een aantal sportbonden kiest ervoor om nog een week te wachten. Zo zullen voetballers uit de A-categorie nog een week geduld moeten hebben. De KNVB is nog bezig met een oplossing te zoeken voor het overvolle speelschema. De B-categorie mag dit weekend wel de voetbalschoenen weer aantrekken. Overigens wordt voor alle categorieën het bekervoetbal vervallen. De korfbalcompetities die worden hervat in het weekend van 5 en 6 februari. Al gespeelde wedstrijden vervallen en er is een nieuwe indeling en wedstrijdprogramma bekendgemaakt door de Korfbalbond. Bij alle sportwedstrijden is publiek weer toegestaan. Het is voor spelers en toeschouwers dan wel verplicht om een corona-toegangsbewijs te tonen. En kijk voor een volledig overzicht van wanneer welke sport weer begint op onze website omroepzeeland.nl. Ziet Oostburg er over pakweg 10 jaar compleet anders uit dan nu? Gaan praktisch alle beeldbepalende gebouwen op het gebied van onderwijs en zorg plat om plaats te maken voor nieuwbouw op een andere plek? De gemeenteraad beslist er morgen over. De skyline van Oostburg. Volgens het plan van 62 miljoen euro zal die er over pakweg 10 jaar compleet anders uitzien. Let u even op. Verpleeghuis Stelle verdwijnt. Hier komt nieuwbouw van het Zwin. Een groot deel van het gemeentehuis wordt gesloopt. Daar komen huizen en zorg voor ouderen. Het gemeentehuis gaat naar het pand waar nu 2 basisscholen zitten. En ook die krijgen nieuwbouw. En dan tenslotte het huidige gezondheidscentrum Antonius. Dat gaat plat en krijgt een nieuw onderkomen op de plek waar nu het jongerencentrum Time Out zit. En op deze plek komen huizen. Zorgzaam wil zeker 33 miljoen euro in de plannen stoppen. De Raad van Oostburg wordt gevraagd zeker 26 miljoen euro ervoor uit te trekken. Het kan niet anders om voorzieningen in stand te houden, zegt de zorgorganisatie. De vergrijzing, steeds meer oudere mensen, maar ook het wegtrekken van jonge mensen, is het hier echt alle hens aan dek om ervoor te zorgen dat je de zorg hier en het onderwijs en alle voorzieningen hier ook in de toekomst beschikbaar houdt. Verpleeghuis De Stelle stamt uit de jaren 80 en is sterk verouderd. Maar, zegt Zorgzaam, het gaat niet alleen om nieuwe gebouwen. Het gaat vooral over hoe je de zorg organiseert.
Door oplopende personeelstekorten en steeds meer ouderen in de regio moet de zorg anders. Ouderen bij elkaar brengen in bijvoorbeeld hofjes of zorgwijken en personeel en zorg delen tussen de verschillende zorginstanties. Als we het nu niet doen, ja, dan heb je voorzieningen die eigenlijk onvoldoende personeel hebben. En dus moeten die voorzieningen weg. Bijvoorbeeld omdat we de nachtdienst niet meer rondkrijgen, omdat we daar de mensen niet voor hebben. Maar als we die samen kunnen leveren, ja, dan kun je die voorzieningen hier ook houden. Dat is denk ik de grote winst van het samen doen. Dat hebben we hier geoefend al in het gezondheidscentrum. En dat gaan we verder doorzetten in de plannen die nu voorliggen. Het is een ambitieus plan. In 2027 zouden de ouderen van de stellen al naar hun nieuwe locaties moeten verhuizen. De rest van de verhuizingen volgen daarna. Het is realistisch, zegt Zorgzaam. Je moet wel een keertje aan de gang. En het plan wat nu voor ligt is volgens mij realistisch in zijn planning. En kunnen we het ook gerealiseerd krijgen. Ik ben daar vast van overtuigd. Het woord is nu eerst aan de Raad. Pas als die akkoord gaat met het plan, kan Zorgzaam stappen zetten. In de studio is zorgverslaggever Marieke Kerklaan. Marieke, Oostburg gaat dus eigenlijk compleet op de schop. Waarom kunnen ze niet gewoon de gebouwen die er nu staan een beetje opknappen? Ja, dat hebben ze natuurlijk ook doorgerekend, hè, dat scenario. Maar wat ze zeggen is dat het opknappen van die huidige gebouwen, dat eigenlijk net zoveel geld zou kosten. En gezien de uitdagingen waar Zorgzaam voor staat, hè, minder zorgpersoneel, maar meer zorgvraag, ja, heeft dit plan de voorkeur. Ja, er werd net al gerefereerd. De gemeenteraad die moet nu daar iets over besluiten. Hebben we al enig idee wat ze ervan vinden? Nou, het is nog geen uitgemaakte zaak, hoor. Er zijn sommige raadsleden best wel kritisch over. Hè. Moet dit nu en moet het op deze manier? Hè? Dus ze vragen om een investering vanuit de raad, vanuit de gemeente voor 31 miljoen euro. Dus dat is niet niks. Dus het wordt spannend. Ja, en zorgpersoneel, ook natuurlijk belangrijk in dit verhaal. Wat denken zij? Nou, er is ook een brief vanuit Zorgzaam richting het zorgpersoneel gegaan. Hè. Om die nieuwbouwplannen allemaal te kunnen bekostigen, gaat er de komende tijd ook minder geld naar personeel. Dat betekent feitelijk ook minder personeel op de groepen. Dat heeft natuurlijk dus gevolgen daadwerkelijk voor de zorg. Maar zowel de cliëntenraad als de ondernemingsraad vinden het eigenlijk nu nog te vroeg om daar openlijk op te reageren en zeggen daarover nog in gesprek te zijn met de raad van bestuur. Ja, en eigenlijk moeten we nu dus vooral even afwachten naar morgenavond. Ja, klopt. Marieke, dankjewel. Het bleef lange tijd bewolkt, maar het was wel een droge dag. Het was zeker bij de waterkant nog fris door de toenemende zuidwestenwind. Morgenochtend dan passeert er van noord naar zuid wat regen. Daarmee komt er dan morgenmiddag weer wat opklaringen. Het wordt dan ongeveer 8 à 9 graden. Vrijdag is dan opnieuw een droge dag met veel opklaringen. En tot zover Zeeland Nu voor vandaag. Ik wens u nog een hele fijne avond en tot morgen.